Terug. We beginnen in de bar. Er staan 2 dames en 1 heer. En die ene heer wie vliegen week al even. Lars, hoi. Ah, goeie. Alles goed? Ja, prima. Ja. En dit is Suzanne en Lenny. En die komen voor het Festivette. Ja, mag ik het een project nemen? Het is gewoon een programma. Ja, eigenlijk wel, hè? Ja. En je begint de festivals al, hè? Dat klopt inderdaad. We zijn een oude Weekend op Madness West. Dat is een surf- en skatefestival op het Ameloon. Die hartstikke leuk. Weer heel mooi waar natuurlijk. Het weekend weer prachtig. Dit muziekje, hè? Ja, staat een beetje? Muziek, ja, dit is Madness. Hè. Dit is Madness. Gewoon die gezellige smokersfeer die daar is. Die hebben we proberen te vangen in een heel leuk film. Dat zit op Facebook. En ja, is echt super vaak bezocht. 20.000 keer. Ja, 20.000 views. Ja, weer prachtig. Wauw. Ja, super hè? Dus, en heel veel likes en mensen vonden het al je prachtig. Dus we gaan gewoon lekker terug. En dit weekend gaan we naar Grauw, naar het festival. Maar even de Madness. Hoe pak je hem dat doen? Je van tevoren echt zitten te bedenken wat je meidje wil? Of show je met ter plekke wel bijvoorbeeld op zo'n festival? Nou, we laten het wel op ons hou komen. Hè? Wat is er? En we vangen daar de sfeer die daar is. Ik is er net in het var bedenken welke mensen daar binnen en wat ze doen. Maar we bellen je wel met de organisatie om even te jaren wat is waar, wat zullen we en waar moeten we echt wezen voor het moment. Lars, best mij west of net? Of hadden de dames hetzelfde in? Nee, dit keer is hetzelfde in. Dus nee, ze hier gewoon zelf wonen gewoon. En meidje, er zou ik een feestje van? Of is het toch het werkje? Nou ja, het is vooral werkje, ja. Ik weet mijn telefoon ook nog even kwijt op Madness. Dus dat wie heel nal. Ai. Ja, nee, ik dacht echt van nou, dit komt net goed. Maar ze hier met voen. Dus ik dacht, ik ga vertrouwen in de mensen. Het komt al je goed. En zo'n feestje is Madness het publiek brek. Je gewoon je telefoon verliezen en ze vinden hem gewoon en ze jou gewoon weer om. Dus dat vond ik echt mooi. En je trof het met, ja, ik ben een hoop leuke festivals. Maar was toch zei, dit is van alles wat. Hè? Er wat muziek, er is je vermijd, er is lekker, nou ja, eiland sowieso. Er is wel wat worst, hè? Ja, wis. Ja. Ja. Maakt je dezelfde camera beelden of heb je een camera meestal mee? Nee, we doen het al hier zelfs. Wauw. Kon je hem dit al? Dat is nou mooi dat we nou muziekje kunnen om het zo mooi erop te zetten. Om zien te litten aan de omroep wie als trainees. We kennen dit en we vinden het mooi om te doen. Ja, je bent trainees. Lees nog even uit voor de mensen die het vliegende weekend mist hebben. Wat hoort dat in? Nou ja, trainees, we zijn afstuderen. Wij zijn journalisten, laatst staat een orenopleiding die in. En we zijn jonge professionals en we krijgen bij de omroep een soort van ja, een spoedopleiding haast. Van, nou ja, je bent professionals, maar is maar een mooi ding voor u. Dat doen we. Nou, Madness, we hadden het loot nog wel een beetje, Dokkum Open Air, van alles wat. Want het wordt een hele serie, hè? Ja, het wordt een hele serie. Naast dus de internetverslagen hebben we nog een volslijn-programma. En daar, nou ja, daar geven we meestal mij naar elkaars festival brengen. Dus daar zie ik je weer een meestal van. Dus dat is wel heel belangrijk. Oh, nog even een oproep. Ja, nou even een oproep. omroepfriesland.nl/festivette. Graag even op, Jan. Het zou heel mooi wezen. Ja, en wat maakt de meesten doen? Maar is mij naar het festival. En dan interviews doen of ik camera's bewerken en mij nemen op het schouder. Nee, ik moet maar eens naar het festival. Alleen is het Wossa. Doe je stek mij naar een ander festival. Waar je normaal gesproken net komt. En dat willen we heel graag op camera zien. Vooral de verbazing. Ja. Dat vooral, ja. Ja, maar bist u mij de Dokkum Open Air west of net? Ik net, nee, Lars is de best. Oh ja, maar hij lijkt me wel wat metalachtig, Ja, daar. daarom, die but, hè, dat is het om te tekenen. Wat is een festival voor jou? West u absoluut nog nooit west best? En dan denk je, nou, dankzij dit kom ik er maar hoor. Nou, hier spreekt Koen Haringa van Welcome to the Village hier. En daar zil ik tak een week ek in. En daar ben ik nog net de West. Dat is van mij de beleving. Oh, je gonna like it. Ja. Goed, dit weekend, je had even neemt. Waar ben je? In Grauw, Blikpolen, Wat is dat? Splashfestival binnen we, daar binnen we. En dat is heel leuk. Dat is dance. Gewoon dance, muziek. En daar is een podium, daar is de DJ's. En daar is wetter. En dan pas het doensterrein. Dus kist ik naar het bootje komen. En er binnen hot tubs. En de kist in zo'n wetterballon. Hoe het wetter herinneren. Okay. Dus het is dancemuziek en wetter. Ja. Doe gist ik mij nou? Ik heb mij en na je week heb ik ook nog even een oproep gedaan. We zoenen zij zijn naar Welcome to the Village, maar matten we echt naar de Veenhoop, ja of nee? Dat is uw vraag. Op uw Facebookpagina staat nog een poll. Dan kun je stemmen, matten we naar Welcome to the Village en de Veenhoop, of alleen nog Welcome to the Village. Dus breng die stem op omroepfriesland.nl of nee, facebook.com/omroepfriesland. Als je hem nog even sharen wilt. Ja, ik deel hem nog wel even op min. Ja, dat komt goed. Dan stemt ze ja natuurlijk, hè? Ja, ik ben van Veenhoop en alle festivals eigenlijk, mag ik eerlijk zeggen. Maar ik ben erg pro Veenhoop. Ja, nee, het is hartstikke mooi. We beginnen dan op de zaterdag te doen. Dan is Go Back to the Zoo is er en de Hoenekop. Dus dat is zo heel leuk voor de kinderen. Dat is hartstikke leuk. Zorg even op Omroep Friesland, Facebook en dan kiest dus mij doen aan een poll. Op de site meer informatie over je project om het samen eens even uit te drukken Festivette. Nou, nog een weekend. Ik ben nog hersteld van Sensation White, dus ik moet even geen dance festival had dit weekend. Hoe weer dat? Wreed. Op positieve manier. En ik had dit keer tot kwartierhoeseizen volhouden. Oh, is dat een record? Nee, ik ben wel eens letter geweest. Maar twee vrienden, we zien om jou roer. Ik denk, nou, laat me zitten, geen hoes. Dus het wie fantastisch. Wat is jou, jongens? Ik hoop dat het in Grauw extra wordt. Ja. Dat zullen wij maar naar het festival, hè? Wil je hem dat om me doen? Ja. Veel plezier.
Hey, dankjewel. Lars, Suzanne en Lenny, tegen dank. Succes met Festivet en tot de volgende keer. Oké, hoi.